Oké, tot s'avonds dan. Dat was het voor vandaag. Ik zou zeggen dat jullie nog eens een dagje mogen kijken naar mijn vlog. Ik zal er nog wat paar maken morgen. En ja, tot volgende keer. Later! Yo mensen, welkom hier in de vlog van vandaag. Ja, dit is nog maar mijn eerste vlog, dus ja, ik ga dingen doen dat jullie niet kennen. Ik ga een auto ik ga moeten rijden weg. Ik weet niet naar waar, maar ik snap het niet, hè. Dus ja, wat gaan we doen? Zet in de reacties trouwens, hè. Als jullie klaar zijn, als ik klaar ben met zo'n vlog. Je kunt mij vinden. Dus ik moet dan jou toen opschrijven als ik mijn vlog heb erin gezet. En ja, dan kunt je sturen wat we moeten doen. Oké. Dus nog maar reclame. Mijn clip is uitgegaan. Ja, die hebben wij uitgebracht. Dit noemt mijn beste vriend. Je kunt op Radio Limbo vinden. Wat? Ah, oké. Okay. Ik doe mijn schoenen aan, want we gaan zelfs vertrekken. Dus later en zo. We gaan zeker naar Montauk. Naar waar dan? Waarschijnlijk naar Duitsland. Nee, naar Duitsland gaan we nog niet. Ah ja, we gaan nog binnen 5 dagen doen. Ja, binnen 5 dagen zitten we nu. Nee, dan komen we. Zitten we in de bus naar huis? Ja. Want we gaan daar een halve dag nog zo in het pretpark op woensdag. Ja, en trouwens, wij gaan nog iets leuks doen. Wij gaan zelfs daar vloggen voor jullie. Dat weet ik niet. Als jullie het leuk vindt om te vloggen, zet dan in de reacties als we klaar zijn met de vlog, hè. Dus ja, ik zal zeggen. Later! Mijn zus heeft een beugel. En ja, we zullen dat ook bij in de video zeggen. En ja, zij moet in de dagen, bij sommige dagen naar de tandarts. Naar de orthodont. Maar dat is hetzelfde als de tandarts, zeker. Nee. Een orthodont mag blokjes en beugels zetten. En een tandarts mag alleen tanden trekken. Dat komt dan sowieso van TikTok. Dus ik zal maar zeggen. Ja, volg mij op TikTok. Ik zal mijn naam hier ergens in beeld laten komen. En ik zal 3 accounts van mij in beeld laten komen, want ik heb er 3. Nu ben ik er. Ja. En we gaan dus iets keileuks doen. Naar Trump Square gaan. Oh my gosh, zouden we daar gaan doen? Ja, misschien wel. Ik heb daar net genoeg geld voor. Mijn mama betaalt dat. Met mijn geld bedoel ik. Nee. Dat is wel 1 miljard euro. En ik heb... Ja, mensen. Het is even niet door dat je nog... Ja. En ik ga even vragen aan mama of dat we naar Trump Square gaan. Ja. Jump Square! Ik heb echt zin, want dan kan ik zelf dus maken. En dan kan ik lekker swishen. Of nee, in mijn kont kakken. Dat weet ik niet. Ik ga zeker naar Jump Square. Ja? We gaan iets laten zien. Ik zal zorgen dat jullie kunnen zien wat ik op Minecraft ga doen dit jaar. Tot zouden we zo'n zonde op snel beeld zetten. Ja, dag!
du zu Hause? Oh, Baby, so cool. Meinst du aber Twiggy? Ja, Hier, wer kommt das Wort raus?